En in welke klasse rij je mee? De sportiviteit. Dus dat betekent dat er een deukje hier en daar mag, of juist niet? Juist niet, dat is niet de bedoeling, maar het gebeurt. Het kan ook niet anders, want de baan is eigenlijk te krap in die bocht. En dan komt allemaal bij elkaar en je moet door een S-bocht. Dus dan moet je zien, dan ga je naar rechts en dan weer links. En nou ja, dat is moeilijk. De 3 minuutjes, vanaf de en daar de mensen met het. Er is een beste liefjes aan ontsloten, zeg maar.